Het is een wensboom. Ja, maar ik zie het. En elke avond, als het donker wordt, komen de elfjes tevoorschijn uit de boom. En dan dansen ze als fonkelende lichtjes. Goedemorgen, welkom bij deze dinsdagmorgen. Welkom bij een nieuwe weekvlog. Nou, vertel maar. We hebben vanmiddag zwemles en Brooke, wat gaat er dan gebeuren? Wat gaan wij doen? Weer leven. Wat mag jij vanmiddag gaan doen? Zwemlessen. Ik wil zwemmen. Wat is er zo bijzonder aan die zwemles? Want ik mag met kleren zwemmen. En ik mag met kleren zwemvaardigheid. Donderdag. Ik mag donderdag op zwemvaardigheid al. Ja. Jee. Allemaal gezonde, fitte kindjes krijgen in de zwemwatertjes. Nou, gaan we even tandjes poetsen en dan kunnen we naar school. Let's go met de banjo. Ja, oké, die is veilig. Dus het is nu. Ja, tanden poetsen. Oh, jij moet haar nog. Je haar moet ook nog even doen. Het is een. En een koekje. Heb ik al in je tas gedaan. Een koekje. Een ontbijtkoekje. Dat hebben we afgesproken, hè? Go. Dus het is alweer dinsdag. Ik heb gisteren niet gevlogd. Want ik zat gisteren nog niet zo in mijn hem. Als je de weekvlog van vorige keer hebt gezien, dan weet je dat ik echt in een soort van vang zat. Ik zat gewoon mezelf in de weg. Dus ja, ik heb gisteren eventjes de tijd genomen om even tot mezelf te komen en even weer me eigenlijk lekker te voelen. Maar zoals je zag, hebben ze ook iets nieuws toegevoegd aan onze ochtendroutine. Namelijk mini ochtendmeditatie, een begeleide meditatie voor kinderen. Ik dacht dat is misschien wel een goede gewoonte om er af en toe in te houden. Kijk hoe ze daarop reageren. Een stukje zelfbewustwording, een stukje sociaal-emotionele ontwikkeling. En ze vinden het echt heel leuk. Want hij, die Michael Pelagi, vertelt het ook echt. Hij neemt die kinderen echt mee in de fantasiewereld in. Dus ze vragen er nu zelf om. Het is nog maar dag 2. Dus, hartstikke goed. Ik ga ze lekker naar school en dan ga ik daarna sporten. En dan ga ik jullie vertellen hoe het ervoor staat met Chloe Ting. Zal je altijd zien, hè? Ik dacht, ik ga eens heel even kijken. Want volgens mij moet zo'n pakketje van Brooke binnenkomen en ik moet zo weg. En ze komen tussen 11:30 en 13:30. En ik moet om 13:30 bij de tandarts zijn. Dus ik ga zo weg. Dan denk ik. Als het een beetje uitloopt, ben ik dus pas om 12:15 of zo thuis. Zal ik maar wel een beetje ophangen. Dat bord is ook nog vrij. Oh, dan kunnen ze me even in de bloembak niet zetten. Ik denk dat ik even een briefje gewoon neerzetten. Ik heb een hele productieve ochtend gehad. Ik heb al de rough edit, hoe zeg je dat? Ja, gewoon de clips die ik wil hebben voor de weekvlog staan allemaal achter elkaar. Ik heb ze alleen nog niet passend gemaakt met effectjes of dingetjes. Dat voelt gewoon helemaal fijn. Ik heb al gesport. Ik heb dus mijn make-up soort van gedaan. Ik heb zelfs al pompoenpuree gemaakt. Kijk nou eens. Wow. Want we eten vanavond pompoentortellinis en daar heb ik tomatenpuree. Pompoenpuree voor nodig. En dat verkopen ze niet in de winkel bij Jumbo. Dus dan maak ik dit zelf. Schoon. Pompoenpuree. Dat kan iedereen. Dus ja. Ik heb mijn tanden gepoetst, mijn beugel erin gedaan. En nu ga ik naar de orthodontist dus. Maar eerst even een briefje schrijven voor de postbode. Alles ging goed. Ze vroegen echt, welke set ben je nu? Ik zei, 16 of 17 of zo. Ik heb eigenlijk gisteravond niet gekeken. Toen heb ik hem omgewisseld. Ik zei, maar kijk, niet meer naar het nummer gekeken. Ik zei, oh, kijk wel even. Dan zit ik dus gewoon op set 19. Het gaat dus super goed. Ze zei ook van, ja, zie je al verschil? Nou ja, aan de voorkant eigenlijk echt nog niet. Ze zei, ik voel het wel in mijn kiezen. Ik heb echt super veel ruimte tussen. Echt, er kan mijn kant half brood tussen. Een beetje overdreven, maar toch. En ze zei van, oh ja, maar als het goed is, klopt het ook. Ze laat dat zo zien aan een 3D-model. Dat is het leuke, want in Invisalign hebben ze natuurlijk 3D-scan gemaakt. En dan kunnen ze ook laten zien hoe je tanden aan het einde er ongeveer uitzien. En ze zei, nou, hier kwam je vandaan en nu ben je dus hier. En inderdaad, aan de achterkant zit er dus heel wat ruimte tussen. Omdat vanaf set 22, dus over 3 weken, gaan ook mijn voortanden moeten ook naar achter. Maar ze zei wel, draag goed je elastiekjes. Veel dragen. De afgelopen weken niet zo heel erg goed gedaan. Dus het was weer goed, is dat ik zei. Dus ik heb weer nieuwe elastiekjes.
En nou, vandaag gaat alles goed. Mijn vader nog even gebeld, die heb ik een tijdje niet gehoord. Daar gaat het ook allemaal goed mee. Dus helemaal prima. Het is nu 1:30, dus ik ga even snel de tafel hier opruimen. En spulletjes klaarzetten. Eventjes ook Brock de Zwem spullen. Want we hebben dus van 2:30, zoals ik net terug ben van die kinderen, ophalen. Tot 3:00 een gesprek online over de, ik weet niet hoe dat heet. Ik vind het ook zo moeilijk, al die lettertjes. Even kijken, hoe heet het? Het heet HGPD. Dat is een soort van naschoolse sociaal-emotionele ontwikkeling. Waar de juf vorig jaar over heeft gesproken met Logan. Dat ze wil dat hij daar gaat deelnemen. Omdat hij nog wel eens wat woede laat zien die hij niet helemaal correct uit. Of boosheid moet ik zeggen. Woede is wel heel... Er zijn een aantal dingetjes geweest waarin hij net even niet heel erg praktisch zichzelf heeft geuit. Dus dan wil ze hem daarbij helpen. En dat... is normaal gesproken ook in persoon na schooltijd. Maar ja, dat mag niet vanwege COVID. Dus dat is dan online. Dus dan is dat om 3:00 klaar. En dan moet ik 1:15 met Brooke de weg geleverd zijn. Want die mag dus vandaag met kleertjes aan gaan zwemmen. Super knap van haar. Ik hoop dat ze niet te hard schrikt van hoe zwaar dat is mijn kleding. En dat ze het hartstikke leuk vindt. Ik heb als beloning zelfs van 2 stickers mag in plaats van 1. Dus wie weet vindt ze dat wel. We gaan het afwachten. Je gaat het meemaken. Je gaat het zien. Waarschijnlijk in de volgende clips. Maak maar open. Ik ben benieuwd wat jij daarvan vindt. Mag ik je helpen? Nee. Ik denk dat ik het hier even moet doen. Doe je maar aan het hard aan trekken, zo. Trekken. Wat ben je bovenop? Beter zijn, joh. Hier liggen gewoon 2 kevers al op de grond. Het ver. Wat ben je bovenop? Hier zo, wacht even hoor. Volgende week. Ik ben hier de school. We gaan hier openmaken, gewoon. Dan blijft mama terug. Ik wil wel overschrijven. Nou, wil ik dit even allemaal pakken? Kijk, het andere eruit. Dit zijn diegene die Sarah had. Nee, dat is niet van wat Sarah had. Dit is een rokje en dat is een shirtje. Nou, doe eens niet mijn leuning staan. Ook een nieuw setje. Een nieuw mooi setje. Oké, dat moet ik zo doen. Mag ik weer een stukje erop gaan plakken? Wat vind je daarvan? Kijk, het is een rokje. Dat is zo'nzelfde soort rokje als wat mama een jurkje nu van heeft. En als je dat zo draait, dan doet het zwieren. Vind je dat wat? Mag ik een stukje erop plakken? Ja. Oké. Okay. Ja, jij mag een sticker plakken. En de brug gaat blijkbaar op voor een snackje. Het ging dus niet helemaal zo chill met zwemles, want het mopje wou gewoon helemaal niet met kleren aan zwemmen. Zou ik niet eens proberen. En toen had ik allerlei dingen al uit de kast gehaald van ja, dan al ga ik weer het trappetje erin, ga ik weer de kant erin, alleen maar even voelen hoe het voelt met kleren aan. Nee. Toen heb ik gevraagd of ze dan altijd je broek uit doen, een klein beetje shirt voelt en de schoenen. Nou, dat mocht dan wel, maar toen ging ze het uiteindelijk ook niet proberen. Dan zonder schoenen, toen heeft ze nog even staan dralen. Maar ze deed het toch echt niet. En toen werd ik een beetje boos. Zei, nou, geef dan je shirt maar hier. Dan zwem je maar gewoon zonder kleren. Toen ging ze huilen, want ze was geen baby. En ze wou het wel oefenen. Ga dan oefenen. Wil niet oefenen. En uiteindelijk moesten toch alle andere kinderen hun kleren weer uitdoen. Dus toen heeft ze het ook uitgedaan. Toen heb ik gezegd, je gaat maar gewoon zwemmen. Mama gaat boven kijken. Veel plezier. En toen, nou, tegen tijd dat ik boven was, was ze wel aan het zwemmen. Maar mensen, kinderen, dat kind is toch een willetje. Dat ik denk, ga het gewoon doen. Ga gewoon niet moeder doen. En je moet uiteindelijk toch een keer met die kleren aanzwemmen. Ga het dan gewoon doen. Loop niet zo. Maar goed. Doe ze dus wel. Let it go. Oeh, it looks so good. Ik hoop dat het zo lekker smaakt. Eentje moet je erop eten. Het is gewoon spinazie. Je lust spinazie. Ja, waarom het op de Lidl is dat lekker? Dat hebben we nog nooit op, maar ik ben benieuwd. Ben je wat een cool auto. Denk jij dat het me iets lekker vindt? Mm, we gaan kijken wat je ervan vindt. Het was natuurlijk alweer 5:00. Zie jij de aardappeltjes? Daar zo. Ja, kijk. Die. Wat vond je hier nog aan?
Brook wil mij heel graag helpen met het maken van het aan. Moet ik de zak tillen? Brook wil mij helpen met het avondeten klaarmaken. Ik heb ze net opgehaald bij de gastouder. Ik heb een productieve dag gehad. Dat is Jannie. Jannie. Laat je mooie setje zien hoe je eruit ziet. Wow, shake a pose, so pretty. Super cute. Van Terstal is het. Ik zal even als ik het nog kan vinden. Als er nog iets en een linkje onder zitten. Want het is echt te cute voor. Dat was helemaal niet duur. Ik geloof echt maar. Ik zou het met deze doen, ja. Dat is groot. Dat is groot. Dat gaan we elk schitteren. Lekker kaas niet te eten vanavond. Het is nog wel lekker weer, dus. We hebben lekker buiten gespeeld, dat is wel fijn. Ik ga jou even helpen, Bobby. Ik ga eerst even eten. Papa, ben je ook goed of je moet doen? Misschien kan ik het met haar ook zo een beetje, maar dan mag ik ook doen. Mag dan zo doen, dat doe ik zo. Ja. Wil je dat proberen? Dat is niet. Maar weg van je vingertjes snijden altijd, hè? Ja. Heel voorzichtig bij je dingetje doen, hè? Nee, zo is het wel goed hoor. Dankjewel. En dan nog een dekseltje erop en dan kunnen ze lekker gaan koken. Dekseltje? Ja, op de aardappeltjes. Waar zit de dekseltje? De kleinste moet ik hebben. Nee. Ja. Dat is dit zo weer kleine pannen. Dit is een kleine pannen. Deze? Ja. Moet zo kijken. Ja, zet hem er maar bovenop. Wie is dat zo'n kruis? Doe gewoon. Dan kom ik. Kijk! Goedemorgen, welkom bij deze donderdagmorgen. Het is ondertussen al 11:30. En het is al best een drukke ochtend geweest. Ik heb al de kinderen weggebracht naar school en ik heb al gesport. Maar halverwege het sporten kreeg ik een berichtje van Pascal dat hij zich toch even bij de huisarts wilde melden. Want hij is al een paar dagen een beetje lamlendig en een tijd naar bed gaan en hoofdpijn. En vanaf vanochtend is daar dus een verkoudheid bij gekomen. En de huisarts was ja heel kort en duidelijk. Dan moet je naar de GGD bellen, want je moet getest gaan worden. GGD ook gesproken, ook gelijk, ja je moet getest worden. Morgen om 10:45, tot die tijd moet je thuis blijven. Tot de uitslag daarvan. Maar Pascal, zoals volgens mij de meeste mannen zijn, heeft dus niet gevraagd wat dat betekent voor de rest van het huishouden. Dus ik heb nog even zelf met de GGD gebeld. En die zeiden van, nou in principe betekent het dat je zelf 1,5 meter afstand moet houden, ook in je huis. Kinderen dus niet, want kinderen die pakken dat minder snel op. Het liefst dus ook apart slapen. Eigenlijk moet dat ook wel. Ventileren, de badkamer en de wc's en dat soort dingen extra schoonmaken. En niet elkaars bekers gebruiken of elkaars bestek en zo. Dus ik vroeg van ja, dat hebben we de afgelopen paar dagen wel gedaan. En ja, hij is dus al een paar dagen niet lekker. Ja, maar goed, dan weten we in ieder geval dat als hij positief getest is, dat de kans dat jij het hebt minder groot is dan dat je gewoon op deze manier doorgaat. Dus dat is natuurlijk wel op zich ook logisch. Ik heb gevraagd dat Logan dan vanavond gewoon nog naar zijn vaardigheid mocht. Dat mocht ook. Maar toen hing ik op en dacht ik, ja, ik zou mijn ex-man ophalen en die zou met mij in de auto meerijden. Dat is misschien niet zo heel erg verstandig dan. Dus die moet ik eventjes appen van, joh, of zelf rijden of niet met mij meerijden. En gewoon niet gaan. En ze heeft gezegd van dat als een van ons ook klachten ontwikkelt, we ook gewoon even thuis moeten blijven en zijn uitslag moeten afwachten. Dus ja, dit is dan eventjes een dompertje. Ik vraag me ook echt af, denk ik, ja, wat moet ik nou doen? Want
In principe heb ik nergens last van. Ja, ik heb een klein beetje last van mijn keel. Maar ja, dat is volgens mij ook gewoon puur Pavlov reactie. Of noemen ze dat? Placebo effect. Dat je denkt van, oh, misschien heb ik wat. Dus ja. Nou ja, ik heb van het weekend wel een heel groot werkweekend. Dus, ik weet niet, ik ga het even aankijken. Anders is het gewoon, ja, niet verstandig om te gaan werken. Ik werk met allemaal oude mensen. Ik kan me niet zeggen van, ja, ik heb een beetje last van mijn keel en mijn vriend wordt getest nu. Dus, ik kom gewoon werken. Klinkt toch ook niet goed. Dus ja, dat is de status op deze, voor deze donderdagmorgen. Ik zou willen dat het more exciting was als dat. Maar dat vind ik toch in ieder geval een ander soort exciting. Dus ja, dat was onze donderdagmorgen tot zover. Het is bijna 4:45 en wij zitten al lekker aan het eten. Witte rijst met de kip in champignonsaus. En Ninja komt te kijken. Ja, daar loopt nog een beetje Ninja aan te kijken. Ninja, jij moet zo zwemmen. Pascal is nog even om iets ophalen. Ergens mag eigenlijk natuurlijk niet. Maar anders gaat hij zich de komende paar dagen echt zwaar vervelen. Dus hij zei, dat ga ik dan even ophalen. Dan hoeft er niemand bij te zijn voor de rest. Dus dan kan hij in principe niemand ook aansteken als dat zo is. En wij gaan lekker dit eten. Ik ben benieuwd. Nieuw receptje. Wat wil je? Drie. Nou, maar dat is een kippie. Ik kan wel één hapje proberen. Eet smakelijk. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin. Het was alweer 8:30. Ik moet gewoon de lichten aandoen om mezelf in de heel fijn te kunnen zien. Zo snel wordt het alweer donker. Een beetje jammer. Maar goed, als jullie zoiets hebben kunnen zien, was Logan lekker aan het zwemmen. Hij vond het super leuk. Hij zegt, mam, I love it. En ik had niet gedacht dat hij het echt heel leuk zou vinden toen we aan de les begonnen. Daarvoor wel. Maar tijdens de les zelf waren het echt 3 tienermeisjes. En dan een kindje uit groep 5. En die kende hij toevallig. Dus dat was dan op zich wel fijn. Maar ik zei, ja, volgende week moeten we dan op de andere dag proberen, op woensdag. Omdat zijn meester zei, ja, er zijn wat meer kinderen die nog zijn vaardigheid 1 moeten halen. En dit is allemaal zijn vaardigheid 3 waarvoor ze gaan. Dus het niveauverschil is al aanzienlijk. Maar ik vind het helemaal leuk, ik vind hem geweldig. Dus volgende week gaan we op de woensdag gaan we kijken wie dat het vindt. Maar I'm pooped, want echt, die kinderen op bed liggen ze 8:00. Omdat het zo laat is. Dus het is van 6 tot 7. Nou, dan ben ik thuis met 7:30. Dus misschien is woensdag wel beter, want dat is van 5 tot 6. We gaan het afwachten. Maar in ieder geval blij dat hij het leuk vond. Nu even opruimen en borden uitlaten en dan ook maar naar bed, denk ik, of zo. Het ging vanochtend alweer gelijk mis. Ik had 8 gemiste oproepen van de vestiging waar ik best wel veel voor werk. Afgelopen augustus heb ik er bijna 80 uur voor gewerkt. En nieuw. Die belden dus, waren echt heel veel. En ik had het natuurlijk niet echt gezien. Dus dacht ik gelijk, oh crap. Waarschijnlijk stond ik vanochtend goed op. Is dat fout gegaan? Ik had een mailtje gekregen van, joh, 4 september sta je op in dat gebied. En toen had ik terug gemaild van nee, ik heb afgesproken 5 september. En 4 september kan ik helaas niet. En dan hebben ze het dus niet doorgegeven aan de vestiging. Dus die verwachten mij vandaag en ik ben er niet. En dan gaan ze nog maar even kijken straks of ik dan wel morgen opsta. Maar ja, anders kom ik morgen voor niks. En eerlijk gezegd heb ik morgen ook een avonddienst. En dat is voor mij een reetreutel of ik die dienst wel of niet heb. Dat ook voor mij niet. Dus, maar ik vind het gewoon sneu. Nu weet je gewoon dat er 3 mensen echt de benen onder hun lijf vandaan aan het lopen zijn om daar alle mensen te kunnen wassen en doen. En toen zei ik van ja, ik ga pas morgen de mensen douchen, ik ga niet vandaag, want dat werk ik gewoon allemaal niet. Om alle 4 te douchen zit een propje vol en eigenlijk moet er een 5e route bij, maar dat doen ze dan niet omdat dan weer hele korte routes zijn. Boris, niet klieren! En ik voel me gelijk een beetje schuldig, maar zij zegt ook van ja, als jij het hebt doorgegeven, dan kan jij er niks aan doen. Dit is dan een beetje jammer. Goud. Niet de meest positieve stap van mijn ochtend. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna have a fast. Nee, ik ging gewoon lekker zoveel doen, want anders had ik te weinig. Oh.
Oh. En zijn die ook niet vandaag helemaal over voor de andere kinderen? Voelde dat niet? Nee, er zit er nog heel veel in hoor. Oh, oké. Er zit er nog heel veel. Ik wil met je spelen, jij een beetje. Jij een beetje. Jij een beetje. Ik krijg nog een kruidij. Kijk op mij. Zo, alle kindjes zijn weer thuis. Lopen wel spelen, maar dat kindje mocht nog eventjes naar zwemles toe. Dus dat moeten we een andere keer afspreken. En toen kwamen we thuis en zei die mama, ga je nou eindelijk het magazine van Freek Vonk bestellen? Ze hebben deze week, heeft hij het magazine van Freek Vonk meegekregen. En hij is natuurlijk onze mini Freek. Hij is altijd met beestjes bezig en de natuur. Dus ik dacht, nou, dat vind ik op zich wel goed, want het was 10 nummers plus 1 vakantiespecial voor €30. En toen ging ik kijken op de actiesite. wildvanfreek.nl/schoolactie. Mocht je er ook in geïnteresseerd zijn, loopt tot half oktober. En er was ook eentje dat hij iedere maand zeg maar een boekje krijgt. Plus in november, in, nou ja, zeg maar na de herfstvakantie, voor de voorjaarsvakantie, voor de zomervakantie een vakantiespecial. En dat was maar €40. Ik dacht, nou, toch voor €10 heb je een paar boekjes meer. En denk toch ook wel heel erg leuk voor hem. Dus die heb ik besteld en tegelijkertijd Brooke wou ook dan boekjes en die wil de bordenboekjes. Krijgt ieder kind volgens mij ook gewoon mee. En die heb ik al een tijdje over twijfel, want zij vindt ze dus echt super leuk. En dat was nu €12,50 per maand. Volgens mij is het echt altijd zo. En dan denk ik hier van, ja, maar als ik het voor 2 kinderen moet doen. Dus nou ja, ik denk dat we gaan het even proberen. Dit is gewoon maandelijks opzegbaar. Dus die heb ik besteld dan voor groep 2. Want dan kan ze meehelpen met lezen. En ik denk dat die boekjes Logan zelf ook wel kan lezen. Dus ja. Dus ik doe even uit met de boekjes. En ja, ik ben me ervan op de hoogte dat Logan ook gewoon een bibliotheekpas heeft waar hij gratis boekjes kan huren. Maar dan moet je dus zat in en dit wordt nu gewoon gebracht. En ergens vind ik het ook wel prima. De boekjes komen wel weer kwijt. Ik denk, ben best bereid om ze anders naar iemand anders te geven. Van goh, hey joh, jouw kind zit volgens jou nog in groep 2. Ik heb een heleboel boekjes. Heb ik het leuk mee. Misschien wat in mijn ogen. Zien jullie dat? Ik ga in één keer knipperen. Oh. Maar goed, kindjes zijn nu lekker boven. Brooke had het kat gereden. Dus die is helemaal adrenaline. Dus die moest er eventjes bij komen. Logan die had het over dat hij ging kijken of hij wat met Mario kon doen. Ik denk dat hij op de oude Nintendo wil, maar dat werkt niet zo. En nieuw, schermtijd op is op, hè. Dus ik denk dat ik eventjes mijn vlog online klaar zet voor vanavond. Want eigenlijk is alles al gedaan. Super chill. En dan weet ik eigenlijk ook niet, ga ik weekend houden of zo. Want ik zou eigenlijk morgenochtend moeten werken. Maar zoals ik zei, belden ze van, waar ben je nu voor vandaag? En toen zei ik, nee, ik sta op voor morgen. Toen zei ze, nee, je staat niet op. En toen hebben ze net geappt van, nou ja, je kan er gewoon af van, heb je morgen ook echt niet nodig. Dus dat is chill. Dat is lekker. Dan kan ik, hoef ik morgenavond pas weer te werken. Dus ik heb nog 3 uur voordat die kinderen naar hun vader gaan. En dan heb ik, ik heb een rustig weekend eigenlijk. Zomaar net 2 nietjes. Het zal me wel lukken, denk ik. Het is weer zover. Ik zat hier in de stoel en ik was een beetje op mijn computer aan te, eigenlijk een beetje aan het rommelen. Ik ben ingezet opzoeken. En ik voelde me gewoon zo lamlendig. Gewoon zo gaar. Zo, en Pascal die zit hier te praten. En ik kan me gewoon niet concentreren op wat hij allemaal aan het vertellen is. En toen dacht ik ineens, dit herken ik. Dan gaan we niet zo in een cirkel in. En ik denk, oh, ik ben zo gaar, zo moe. Voel me niet lekker. Beetje hoofdpijn. Beetje, En dan op een gegeven moment ga je merken dat je gewoon moeite hebt met praten. Dat je de woorden niet makkelijk aan elkaar kon maken. En dat je ook niet zo heel erg goed, dat het een vertraging oplevert. Tussen wat iemand zegt en voordat het bij jou binnenkomt. Dus je hoort het wel, maar het duurt even voordat je het registreert van wat zeg je nou. Dan heb ik dus een lage bloedsuiker. Dus ik weer checken. 4,5. En het, nou ja, dat was zeg maar om 4:15. En ik heb om 3 uur nog een eiwitreep op. En ik heb om 12:30 4 boterhammen en een eierkoek op. Dus het is echt niet zo dat ik geen koolhydraten binnenkrijg. Dat mijn bloedsuiker niet hoger zou moeten zijn. Als je dit bedenkt, zou je dus maar tussen de 6 en de 8 kunnen zitten of zo. 4,5 is echt wel aan de lage kant. Dat is echt wel
voel ik me niet zo chill op. Misschien was je alweer een beetje aan het opkruipen met de eiwitreep. Er zit toch een heel klein beetje koolhydraten in. Ik geloof 5 of 6 of zo. Dus in ieder geval een beetje. Dat hij daardoor wat minder laag uitviel. Dus ik zit nu heel bijzonder aan een schaaltje witte boter en tomatensaus. Er zit namelijk heel veel koolhydraten in. En dat was het enige wat in huis was dat ik dacht, dat vind ik wel lekker. Want ik had eigenlijk helemaal geen honger. En ja, ik heb al wat druivensuiker in huis, maar wil ik liever niet gebruiken. Cola is allemaal suikervrij. Crystal Clear is ook niet heel veel in. Ik heb al druiven, maar dat heb ik ook geen zin in. En ik heb nog wel Pascal in een ontbijt gekocht, maar dat was op. En ik denk, ik kan nog wel eieren opnemen. Maar ja, als dat hier op, dan had ik nu ook niet zo heel laag moeten zitten. Dus neem ik de bodem te watersaus. En dan ga ik het weer googlen, zoals elke Google dokter dat doet. En ik blijf terugkomen op dat reactieve hypoglycemie. Dus dat je zonder aantoonbare reden gewoon te veel insuline hebt gemaakt. Waardoor je heel laag in bloedsuiker komt na het eten. Ja, dit is nou al 1,5 jaar aan de gang of zo. En vorige keer dat ik bij de huisarts was, zei die van ja, zij, by the way, dat het had te maken met mijn levensstijl en dat ik te stressvol leef, dat het niet goed is voor je bijnieren en dat ik waarschijnlijk daarom lage bloedsuikers heb. Overigens was dat intussen vorig jaar zomer dat ik bijna regelmatig tegen flauwvallen aan zat. En daarna ben ik gaan bloedsuiker meten en toen kwamen we dus achter dat hij iedere keer heel laag was als ik me zo voel. En toen is de hele tijd in de winter is het weg geweest. En nu komt het allemaal weer terug. Ik heb er best wel een paar keer nu last van gehad van de zomer. Misschien moet ik dan maar eens een keer als er een vervangende huisarts is, dus even checken. Dat is heel grappig, want die pakte de witte bonen. Dus ik had echt, godverdomme, ik ben zo blij dat ik die opeet, want die lust ik helemaal niet. Ik heb vandaag. Ja, ik ga hem maar even rustig aan doen. Logan is buiten spelen in zijn hut. Mijn broek die is nu naar boven. Dus het kan gelukkig ook wel eventjes. Het is toch irritant als je iets hebt waarvan je niet helemaal goed weet hoe je het moet oplossen. Hopelijk kan mijn binnenkort achter. Oh my god, the frustration has hit. Ik heb die kinderen weggebracht. En we rijden voor. Zo had mijn ex-man gebeld dat hij niet thuis zou zijn. En dat ik ze moest afgeven aan zijn vriendin. Prima hoor, als hij wat later er is. Een half uurtje, een kwartiertje, weet ik veel. Maar ik rijd voor de deur. En Logan zegt, oh, mama, ik heb mijn tas niet meegenomen. En ik ook niet. Dus ik zei, ja, nou ja, ik moet morgen gelukkig toch in dat dorp zijn voor mijn werk. Dus dan geef ik ze dan wel af. Maar dan verlies ik natuurlijk weer extra punten. En die heb ik geen zin om te verliezen. Dus een beetje jammer. Ik denk als het nou mijn vader zelf was geweest, had ik het toch anders gevonden. Die mocht ik tegen zijn vriendin. Voelde me toch een beetje. Ik zeg dat. Niet dat ik dan minder waard ben of zo, maar. Een beetje jammer. En het komt gewoon. Dan denk ik, ja, maar jouw kinderen zijn ze vergeten. Nee, ik moet eraan denken. Dat weet ik ook wel. Maar dat kwam een beetje omdat. Ze hebben tegenwoordig, eigenlijk deze hele week, de neiging om mijn sleutels op te pakken en naar buiten te lopen. En dat voelt ze mij niet heel, heel chill. Ik ben bang dat ze de sleutels kwijtraken en ze er wat mee gaan doen, of ze iets beschadigen. Dus ik loop dan gelijk achter ze aan. Dus ik ben eigenlijk een beetje, oh ja, dan heb ik sleutels en dan ben ik mijn tas gaan pakken en dan moet ik snel achteraan. En dan geef ik dus tassen. En ondertussen ben ik al zover dat ik met school dat gewoon even roep, dat ik de oudsleutels omdraai. Dat ik dan zeg van, hebben we alles? Hebben we alle tassen? Want ja, als ik daarmee te laden, dan heb ik dus een probleem. Maar goed, misschien moet ik het ook gaan doen als we naar haar vader gaan. Nou ben ik nog Ham aan het zoeken. En dan even zoeken. We gaan dus varkenshaas met champignons eten. Ja, ik weet het eruit ziet. Looks so good. Oké, deze keertjes. Varkenshaas heb ik al. Oh, is dat klaar? Nou, dat mijn hand.